De VIP van deze week, dat is Anouk Hoogendijk. Sterspeler uit het Nederlands dameselftal. Ja, zo gaan we je gewoon noemen. Sterspeler, is wel mooi, nou, toch? Nou, het klinkt goed, ja. Maar hoeveel moet je daarvoor trainen? Veel. We trainen eigenlijk elke dag. Soms één dag vrij en één wedstrijd in de week, dus. Ja, je staat heel veel op het veld. Wij trainen eigenlijk net zoveel als de mannen van de club. Ja, maar de mannen hebben dikke salarissen, dikke auto's. Ja, dat klopt. Hoe zit het bij jou? Nou, er gaat nu wel iets verandering in komen, want we gaan wel nu iets betaald krijgen. Maar dat is nog niet vergelijkbaar met de mannen. Dus je hebt ook nog een andere baan, toch? Ja, klopt. Wat doe je? Ik geef gymnastiekles op basisscholen. En wat vinden de leerlingen daarvan dat jij nu zo'n BN'er bent geworden? Ik ga maandag weer beginnen, dus dan zal ik het merken. Maar ik neem ook aan dat ze nu zitten te kijken en ik hoop dat ze een beetje trots zijn. Ja, dat lijkt me wel, toch? Ja, ja. Want je bent natuurlijk de afgelopen tijd alleen maar met dat voetbal bezig geweest. Ja. Onder andere met het EK in Finland, waar jullie de halve finale hebben bereikt. En daarvoor hebben we ook al echt zo'n 11 weken getraind. Dus. Ja, hoe is de sfeer dan bij jullie in het elftal? Want dan ben je natuurlijk dag en nacht bij elkaar. Dag en nacht, inderdaad. En het is bijna je familie, want eigenlijk zie je hen vaker dan je eigen familie op dat moment. En je kent elkaar heel goed. En de sfeer in ons team is gelukkig heel goed. Ik denk ook dat we daardoor zo'n succes hebben gehaald. Maar ja, je hebt ook wel momenten dat je het even hebt gehad met elkaar. Dat je denkt van, nu wil ik even alleen zijn. Maar ben je dat is wel logisch. Dat is wel logisch. En ben je met allemaal nou ook vriendinnen? Of is dat niet zo belangrijk? Nou, op zich, we kunnen eigenlijk allemaal wel goed met elkaar. Het is niet dat er echt haat en nijd is onderling. Dus je kan gewoon bij iedereen aan tafel gaan zitten met eten. Maar je hebt natuurlijk wel je vriendinnen waar je iets meer naartoe trekt. Ja, en als jullie dan niet trainen met elkaar, hè? Dus, dat gaat natuurlijk niet dag en nacht door. Wat doen jullie dan? In trainingskamp? Ja. Dan gaan we wel eens shoppen. Ja? Dat is toch wel ons favoriete onderdeel om even te gaan winkelen, ja. En dat doen de mannen voetballers dan weer niet volgens mij? Iets minder, denk ik. En waar shop jij het liefst? Wat koop je dan? Toch wel kleding en sieraden, oorbellen vooral. Maar die kun je weer niet dragen op het veld natuurlijk, sieraden. Nee, dat is verboden? Jammer. En mijn kleding die ik daar koop ook niet. Nee. Dus die... Maar ja, dat is verboden. Alle sieraden moeten af. Ja? Dat wordt van tevoren gecontroleerd. Ze controleren je noppen of die mogen, zeg maar, of ze niet te scherp zijn. Ja. En ze kijken of je geen sieraden om hebt, want dat is gevaarlijk. Je mag geen oorbellen in, want dan kun je iemand anders natuurlijk enorm verwonden. Ja, of zij blijven haken en je oorbel scheurt uit. Oeh, ja, dat wil je ook niet hebben. Nee. Heb je wel een bal keihard tegen je hoofd gehad? Ja, dat je dacht, het valt eraf? Nou, ik heb wel een paar keer een lichte hersenschudding gehad. Dat bijvoorbeeld een keeper me in mijn gezicht stompte terwijl ik in wilde koppen. Of tegen de paal aan, of... Dat soort, of ja, kopstoot met een ander meisje. Ja, dat gebeurt regelmatig. En dat hoort erbij. Dat hoort erbij. Het is een harde sport. Ja, en binnenkort wordt het nog harder, denk ik. Want dan gaat het om de plekken in op het WK. Hè? Ja. Ja, vertel even hoe dat gaat. Dat is heel erg lastig. Wij zitten in een zware pool daar bij Noorwegen. Die hebben ook de halve finale gehaald op het EK. En als je eerst in de pool wordt, dan ga je nog niet eens automatisch naar het WK. Dan moet je zelfs nog wedstrijden tegen andere pools spelen. En het WK is pas over 2 jaar, ja. Hè? In Duitsland. Maar het is een hele lange weg om daar te komen. En wat gok je? Gaan jullie dat redden? Nou ja, wij hebben natuurlijk heel goed gepresteerd. En wij hebben nu ook allemaal landen naar huis gestuurd die eigenlijk hoger staan dan dat wij staan. Dus ik hoop dat we Noorwegen ook gewoon naar huis gaan sturen. Kijk, dat is een spirit. Yeah. En dan gewoon in de finale Duitsland verstaan. Precies. Okay. Ja, dat zou een droomscenario zijn. Okay. Anouk, dankjewel. Succes. Graag gedaan.